Het wie woensdag de 17e van maart een historische verkiezingsdag. Wij zeggen op onder oren het stembureau in Zwijgerbosk. Ik hoop dat we een grote opkomst hebben. Dus er kan 450 komen ongeveer. En nou binnen waarschijnlijk al wat briefstemmers vallen eraan en gewoon kon ik juist en juist stemmen. Dus nou, 450 krijgen, dan ben ik wel tevreden. Van Jelwe achten ont alwoer in de moon waren er zo'n 80 mensen die het hadden stem uitbracht hier. Er komen de meesten in de regel wat naar fjouwen. Als de mensen van het werk al komen, zeg maar, dan komt de grootste hap vaak nog. Dus maand is het vaak wel wat rustiger. De opkomstcijfers wien oer de dag heen wel aardig in opwaartse richting. Ek oer de opkomst in de Bosk zit de voorzitter net in. Ik verwacht van een hele opkomst, hoe Nederland en hoe het heel land. Ja. En hoe je wezen zal, dat is Zwijgerbosk is vaak net de grootste opkomst, maar ik verwacht het al wel een redelijke opkomst die wordt. De maatregels in het stembureau binnen uiteenrennend. Een looproute, een aparte in- en uitgang en vooral een soort desinfecteren. Hoe gaan de stemmers daar ontnood daarmee om? Nou, het gaat heel best. En de mensen houden zich eraan. En je wijst even een paar best langs en dan regelt dat hem wel.